voor mij is met de komst van de mantelzorgers eigenlijk wel kwaliteit van leven teruggekomen. Wat wil je op je brood? Ja, doe mij maar... Joke van der Meulen verzwaardigt het iendij in de wieken de zo'n 50-jarige Dirk Groen uit Bedaard. Zij is een van de groep van 12 mantelzorgers die dit op hem neemt. Dirk is zo'n begin dit jaar slim ziek. Ik ken de televisie van kanaal 1 op kanaal 3 krijgen. Maar eigenlijk verder is helemaal niks. Even naar bed? Ja. Ik vind het vreselijk natuurlijk dat mij, dat persoonlijk, dat het nodig is in mijn situatie. Maar ik vind het wel hartstikke mooi dat die mensen er binnen om mij op deze manier te ondersteunen. 2. Ik ken je wat budgetten. Ik ken je voor Dirk en ik voor Margriet wezen. Want Margriet kent eruit, omdat de mantelzorgers hier binnen. Dus Margriet kent aan het werk. Die is liek belangrijk als Dirk. Ik ga. Tot straks. Veel plezier, geniet ervan. Dankjewel. Hoi, hoi. Dag opa. Hoi. Hoi Jens. Ik doe leeg de vaatwasser. Ik ken een kleermaatje. Voordat Margriet thuis komt, dat ze dat wil. Ik ken eens even haar ruitenhemel. Ik ken haar badkamer eens even een keermaatje. Wat er op 1 januari krijgt verhoord vanwege bezuinigings bij gemeenten is bij 3/4 van de 2,6 miljoen mantelzorgers in Nederland nog net bekend, blijkt uit onderzoek. In Bedaard rekenen ze erop dat de zorg van Dirk sableut. Zonder hun hulp wie het absoluut net slagen. Nee. Als dat gewoon lukt, dan is het gewoon, wordt het weer prettig. Dan kun je weer leven. En ja, als ik mijn batterij weer een beetje kan opladen, dan kan ik het allemaal goed volhouden.